Leerlingen en personeel van Praktiekschool De Venen en Praktiekschool De Ring joegen in een enquête om dat ze haar vaak net veilig vielen op scholen. Ze wordt er pest, maar ook rotzooi trapen. Met name in het schoft. Want dan binnen er wel van een gut jongens die gaan beuken en die gooien dan allemaal iets resten of zo door de hele kantine heen en zo. En dat soort dingen. Als we in een grote groep zijn, dan drukken ze waar. Wat vind je ervan? Nee, leuk. Bijvoorbeeld het spugen buiten op het plein, rotzooi buiten op het plein, wat leerlingen niet in de prullenbak gooiden. Groepjes leerlingen die bijvoorbeeld als één leerling voorbij kwam lopen, uitschold of pesten, waardoor kinderen zich niet veilig voelden. En dat mat dus oors, zat ochtend zo op squallen. Maar de leerlingen hadden ze een actie op touw zet. In verschillende lessen wordt omtinken jong on hoe te ben met elkaar omgaan matten. Boeten de lessen worden verschillende ludieke acties houden. Het start zijn wat jong met een optreden van Kim Stoker van het tv-programma Popstars. Al die acties met de oplevering dat de band beter met elkaar omgaan. Je krijgt vaak de straatcultuur die in school komt, wat het lastiger maakt. Dat is een groot verschil, straatcultuur en schoolcultuur. En daar willen we toch wat proberen aan te doen op een positieve manier. Om dat verrekort te krijgen binnen de acties van een grutpart betocht door de band zelfs. Zo moet het een actie van de hele squallen worden. Of de tek helpt, wat doch je bijgelijks als je treun worden. Ja, terugduwen. Waarom? Dat vind ik leuk. Er is nog wat werk te verzetten. Levert dat nou een pestvrije squallen op? Nou ja, er zal altijd wel gepest blijven. Er zullen altijd wel kinderen zijn die gepest blijven worden. Maar je kunt er zelf ook aan meewerken om een betere school te krijgen.